Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Amerikaanse overheid. Want de kans bestaat dat die vrijdag dicht moet, want er is geen geld meer. Hoe is dat mogelijk? Nou, dat is heel logisch, want de Republikeinen, Trump, die heeft besloten dat hij het zonder de Democraten kan. Normaal gesproken is zo'n budgetverhaal is altijd een bipartisan verhaal. De twee partijen gaan met elkaar praten. Hoe kunnen we er zeker van zijn dat we er doorheen komen? Dit keer hebben de Republikeinen besloten, we hebben die Democraten niet nodig. Trump gaf aan, ik wil one big beautiful bill. En in die one big beautiful bill moet alles zitten. En dat betekent een verruiming van het budget, forse verruiming. Een enorme belastingverlaging voor de rijksten in Amerika. En zo zijn er meerdere dingen. Zulke zaken waarvan de afgelopen 4 jaar de Republikeinen hebben gezegd, dat willen wij pertinent niet. Dat mag niet in zo'n bill zitten, in zo'n wetgeving zitten. Want dat vinden we niet dat Biden dat mag doen. En Trump is aan het roer. En nu zou het wel moeten. Nou, er zijn dus Republikeinen die zeggen van ja, daar heb ik niet voor getekend. Dus nu Trump heeft gezegd, ik ga niet onderhandelen met de Democraten, we moeten het als Republikeinen doen. Ja, is er dus een probleem ontstaan? Krijgt hij ze zover dat ze hiermee akkoord gaan? Nou, dat is nog even de vraag. Het is natuurlijk een aanfluiting als hij ze niet zo ver krijgt. Als hij naar de Democraten moet om te vragen van kan ik alsjeblieft. De Democraten gaan er zeker niet mee akkoord. Dat weet ik vrijwel zeker vanwege het feit dat die belastingverlaging voor de rijksten in Amerika erin zit. Dat kan je niet maken als democraat om daarmee akkoord te gaan. Maar waarom zouden sommige democraten kunnen twijfelen? Nou, één reden is, je sluit de overheid. Daar is de Verenigde Staten niet mee gebaat. Op dit moment de overheid sluiten zou ook Elon Musk prima uitkomen. Want die is een heleboel ambtenaren aan het ontslaan. Als je de overheid sluit, kan je daarheen gaan naar die gebouwen. Je kan het allemaal afsluiten en weg laten halen. En op het moment dat de overheid open gaat, dan constateren die ambtenaren dat hun werkplek letterlijk verdwenen is. Dus dat is het risico wat je nu neemt. Maar ja, ga je akkoord als democraat met in feite de agenda van Trump? Ja, ik zou dat niet doen. Maar goed, ik ben niet in de Senaat aanwezig en ik ben ook geen democraat. Maar het zal dus even het punt zijn van wat is hier nu aan de hand? Het feit dat de Republikeinen het zelf willen doen en er onderling nog niet uitkomen, ja, dat is fnuikend. Dat is echt heel slecht. En ik ben dus heel benieuwd hoe dat gaat lopen. Nou is het even het feit, het is nu heel actueel. Deze video komt online en dan kan het al veranderd zijn. Dus ja, dit gaat nu allemaal heel snel. Maar vrijdag moet het besluit genomen zijn. Het is nu woensdag. Het feit dat ik nu nog een video kan maken met ze zijn er nog niet uit, is al schandalig. Wat een wanorde is het in die regering Trump. Wat is die man op een ongelooflijk rare manier bezig om hier de Verenigde Staten tot een enorme puinhoop te maken? Want dat is wat je hier aan het doen bent. Als de overheid dichtgaat, betekent dat parken dichtgaan, dat uitkeringen niet kunnen worden verstrekt. Een heleboel dingen kunnen er dan niet. Waarom zou je dat willen? Ja, in feite alleen maar omdat hij de rijksten een enorme belasting mee wil geven. En dat moet ergens vandaan komen. Dan moet het budget voor omhoog. Trump heeft Elon Musk al de opdracht gegeven, ga zoveel mogelijk besparingen vinden, want dan kunnen we dat aan de rijksten geven. Nou, die besparingen, er werd al gezegd, miljarden hebben we al bespaard. En dat bleek allemaal leugens te zijn. De grootste 10 besparingen die Elon Musk heeft gevonden, zijn al doorgestreept, want ze bleken gewoon niet waar te zijn. Ze begrijpen niet hoe die contracten werken. Ze hebben contracten weggestreept die al voor 90% waren vervuld. Ja, dan kan je wel zeggen, ja, het is 8 miljard. Ja, maar het was nog niet eens 1 miljard wat nog open staat. En dat contract, dat kan je niet zomaar verscheuren. Want er is al voor geleverd. Dus is het maar de vraag, is er überhaupt dan van die 8 miljard die je hebt gezegd gevonden te hebben, is er überhaupt al iets van wat je daadwerkelijk kan besparen? Dus het is één grote puinhoop. Ja, we gaan het zien, maar ook nog een keer een overheidsshutdown, helemaal op het konto van Trump. Het lijkt me dat het onderhand wel tijd wordt dat er toch wat meer mensen gaan zeggen van willen we dit echt wel?
Maar Amerika zal moeten opstaan, want je kan het niet aan Canada en Europa overlaten om Amerika te sturen. Amerika heeft deze man in het Witte Huis gezet. Amerika moet dat probleem ook zelf maar eens gaan oplossen. En daar heb je de Republikeinen voor nodig. Ja, tot nu toe is het zo dat Trump die Republikeinen zo onder de duim heeft dat ze altijd meebewegen. Die mensen hebben geen ruggengraat, dat is gewoon allemaal jelly. En ze bewegen allemaal netjes met hem mee. Maar op een gegeven moment heb je toch kans dat er een paar breken en zeggen van hier gaan we toch echt niet mee akkoord. Dit onderwerp, dit is ook wel echt iets waar ze dan af en toe een rechte rug in zouden kunnen hebben. Zeker omdat het echt de kern van een republikeinse verhaal treft. Maar goed, de vorige keer dat Trump er was, is het hem ook gelukt om hem door te drukken. Dus ik moet niet te veel hoop hebben dat ze dit keer zeggen van dit gaan we niet doen. Die kans is heel erg klein. Maar wanneer ze dan akkoord gaan en waarmee ze dan akkoord gaan, dat zullen we allemaal moeten afwachten. Vond je het video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Dat kan je doen door in te loggen in YouTube. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis dagelijkse nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!